Om te weten of een glas te veel was, dames en heren, moet je het wel gedronken hebben. Deze Franse volkswijsheid brengt mij naadloos bij de prins der dichters, Charles Baudelaire, de man die beter dan wie ook wijn vereerlijkt en vereeuwigd heeft. Maar dat is geen nieuws natuurlijk. U kan zelf achter u, boven u, links van u, rechts van u, uit uw bibliotheek Les Fleurs du Mal trekken en probleemloos op zoek gaan naar enkele alcoholische, poëtische extracten. Wat echter bijna niemand weet, is dat diezelfde Charles Baudelaire in 1852, om wat centen te verdienen, een essay uit zijn pen distilleerde, getiteld Le Vin, de wijn. En daaruit heb ik speciaal voor u een goddelijke paragraaf gehaald en vertaald. Wel, wat maakt deze paragraaf dan zo bijzonder? Wel, het is de liefdesverklaring van de wijn aan de mens. En de wereldliteratuur staat bol van het tegenovergestelde. De mens die de wijn bezingt, terwijl hier het net de wijn is die het woord neemt. Daar gaat enige rolverdeling mee gepaard. Ik zou u heel vriendelijk willen vragen dat, wanneer ik zo dadelijk de vertaling voorlees, dat u dan de rol van de mens op zich neemt. Ik zal dan, met uw permissie, de rol van de wijn op mij nemen. En ik zal tot u spreken vanuit de fles. Is dat duidelijk? Kunnen we dat afspreken? Oké? Hier gaan we. Mijn teerbeminde mens. Ik wil naar je toe groeien in een broederlijke zang vol vreugde, licht en hoop, ook al zit ik gevangen in glas en vergrendeld achter kurk. Ik ben je zeker erkentelijk. Ik weet dat ik het leven aan jou te danken heb. Ik weet hoeveel uren, zon en werk op je schouders het je gekost heeft. Je hebt me het leven geschonken en ik zal je er ruimschoots voor belonen, want er borrelt een buitengewone vreugde in mij op wanneer ik in een door het werk verdroogde keel verdwijn. Ik vertoef veel liever in de borst van een eerlijke man dan in die droefgeestige en ongevoelige kelders. Het is een vrolijk graf waar ik mijn lotsbestemming enthousiast vervul. In de buik van de harde werker haal ik de boel grondig overhoop en langs onzichtbare trappen stijg ik naar zijn hersenen waar ik mijn ultieme dans opvoer.